hebben een visite geboekt bij Château Caumont en we moeten even wachten. En dat geeft ons de gelegenheid om alvast wat te zien van het kasteel. Het is wel aan het aftakelen en het staat nog wel officieel op de monumentenzorg. Zoals altijd in elke steden zijn de muren gigadik. Ik denk dat dit wel 1,5 meter is met gemak. Et donc plus facile à habiter que le précédent. Cependant, ce château a été construit en 1535 et donc il avait une certaine. Dit was de wachttoren die dan op het erf uitkeek. En weet je waarom deze wastafel zo laag was? Dan kon men de mannen en de vrouwen er s'avonds in plassen. En overdag spoelde je je groenten erin. Zo ging dat gewoon. We zijn nu in de badkamer van de kokkin, van de cuisinière. En dit was haar slaapverblijf. En hier heeft ze een chauffeur, zo'n sleetje weer om in bed te zetten. Oud portret. En een naaimachine. Nou. Schattig. En achter deze privédeur. Kijk, en deze zooi, dat herkennen wij natuurlijk wel van ons huis. Honderden potjes met jam, maar dit is een privéruimte, daar mag je niet in. Maar het staat er wel. We staan nu in een gebouwtje, dat is een glacière, een ijshuis waarin ijs uit de Pyreneeën van de gletsjers op ezels hierheen gevoerd werd. En in deze put, die nou toch zeker denk ik wel 1,5 meter diep is, onder stro werd bewaard en daar hakte men dan stukjes ijs uit om binnen dingen zoals kaas en vlees etc. koel te houden.
steken de koeien over. Hier gaan de ganzen oversteken. Ze lopen wel naar de zebra toe. Hey beauties. Hey.